Pelle van Amersfoort, het talent van Heerenveen, speelt weer in de basis en hij speelt een belangrijke rol bij de overwinning. Hier luidt hij bij gelees goed weer waarom naar Jairo Riedewald. En de verdediger van Ajax maakt het na 20 minuten de 1-0. Krijgt van rest wordt het ook 2-0. Verdedigend vlaat het Zwitserland nog wel eens in deze wedstrijd en het talent van Ajax aan Abdelhak Nouri maakt het de 2-0. Nederland moet eerst worden in de pool om naar het Europees kampioenschap te gaan. Ook Noorwegen zit met 2-0 voor bij die orenwedstrijd in Assen. En daardoor komen beide ploegen op 100 punten. En even volle doelpunten maken het doelsaldo liek. En dus kunnen Oranje nog wel wat doelpunten broeken in die tweede helft. In de 73e minuut krijgt Nederland hulp van de Zwitserse keeper. Want hier liet hij de bal gewoon los. Het terug van Amersfoort scoren in. Intussen is al duidelijk dat Noorwegen het net goed doet, want die komen van een 2-0 vastsprong op een 4-2 te staan. Als Van Amersfoort hier de bal weer omleidt en Nouri direct nog 4-0 van maakt, kan het feest op de Harkema los. Oranje gaat naar het Europees kampioenschap in Griekenland. Had je gedacht dat het vandaag zo makkelijk zou gaan? Nee, niet zo makkelijk, maar de eerste helft had het nog moeilijk. En we hoorden dat Noorwegen volgens mij 2-0 voor stond. Ja. En ja, dan moet je het gewoon nog uitbreiden. Maar we moesten rustig blijven. Krijg je nog wel tegen op de paal, maar ik denk dat we het uiteindelijk goed hebben uitgespeeld.